Al tientallen jaren probeert de overheid je te waarschuwen voor de gevaren van vuurwerk. De laatste jaren worden ze echter overschreeuwd door populaire YouTubers als Ruben Koet. Op zijn YouTube-kanaal Extreme Rights 1 heeft hij voor zijn meer dan 130.000 abonnees de volgende boodschap. Fuck de politie, illegaal vuurwerk is helemaal niet gevaarlijk, gewoon lekker afsteken. Ik vind het onverstandig dat een volwassen man die zoveel invloed heeft, zo'n slecht voorbeeld geeft aan kinderen. Op het eerder genoemde YouTube-kanaal vind je video's met titels als de video die de politie haat en de leugens van de politie. Nou, dan weet je al over wat voor niveau we hier praten. Vraag maar naar Mexico en Enschede hoe gevaarlijk vuurwerk kan zijn. Het belangrijkste argument van de illegale aanstekers is dat alles gevaarlijk is. Blijkbaar gaat het niveau niet verder dan gevaar is gevaar. Als je wat dieper kan nadenken dan dat, dan weet je dat er grote verschillen zijn tussen gevaren en dat we niet voor niks aan risicobeheersing doen. In het dagelijks leven lopen we overal risico's door gevaren. Al die gevaren komen met een kans dat je het slachtoffer wordt. Om dat te voorkomen proberen we de risico's te beperken en ervoor te zorgen dat als er toch iets gebeurt, de schade zo klein mogelijk blijft. Alles verbieden is niet haalbaar, omdat we dan geen leven meer hebben. Dus zoeken we altijd naar de balans tussen praktisch leven en het uitsluiten van onaanvaardbare risico's. Vandaar dat je een opleiding nodig hebt om te mogen autorijden en zwaar vuurwerk illegaal is. Bij zulke beslissingen worden tientallen factoren in het leven betrokken in de hele samenleving. En dus niet alleen het egoïstische eigenbelang van een kerel die graag met zwaar vuurwerk speelt. Om de schade zo klein mogelijk te houden heeft legaal vuurwerk een zogenaamde foutentolerantie. Dat betekent dat zelfs als je fouten maakt, je er meestal zonder schade van afkomt. Dat is nodig omdat ook kinderen vuurwerk afsteken en zij maken nou eenmaal fouten. Of ze doen domme dingen met vuurwerk. Want wie heeft er geen sterretjes in een PVC-buis gestoken, vuurpijlen uit de hand opgelaten, tegen ronddraaiende tollen geschopt of rotjes naar andere mensen gegooid? Kinderen doen dat nou eenmaal, daar moet je rekening mee houden. Maar illegaal vuurwerk heeft die foutentolerantie niet en is daarmee levensgevaarlijk. Mensen kopen dat illegaal vuurwerk en bewaren dat op dezelfde plaats als hun legale vuurwerk. Zo komt het binnen bereik van kinderen en die zien het verschil niet. De vuurwerkdiscussie kent veel drogredeneringen. Auto's zijn ook gevaarlijk, roepen ze dan. Klopt, maar er rijdt vrijwel geen kind met een auto, terwijl kinderen wel massaal vuurwerk afsteken. Maar we hebben het vuurwerk getest. Dat zal wel. Je kan niet zeggen dat vuurwerk ongevaarlijk is, omdat je zelf zogenaamd weet wat je doet. Je hebt te maken met een hele samenleving waarin de meeste mensen er niet mee kunnen omgaan. Bovendien bestaat de schade van vuurwerk niet alleen uit ogen, oren en vingers. Dieren zijn doodsbang, je loopt gehoorschade op en door de vraag naar illegaal vuurwerk neemt het aanbod toe, waardoor er overal meer risico ontstaat, om nog maar te zwijgen van vandalisme. Ja, maar je kan met alles vandalisme plegen. Het ligt nooit aan het vuurwerk. Onzin. Vuurwerk lokt op de een of andere manier mensen vaker uit tot vandalisme, mishandeling en andere narigheid. Of word je ook elk jaar bekogeld met snoep of andere dingen. Wees niet egoïstisch. We hebben als maatschappij de plicht om kinderen en toeschouwers te beschermen tegen de gevolgen van vuurwerk. Ik begrijp dat het verhaal van een zogenaamd stoere man die illegale dingen doet veel interessanter en spannender is dan de boodschap dat vuurwerk gevaarlijk is en je vooral voorzichtig moet zijn. Lekker scheid hebben aan de politie en doen wat je wilt. Misschien is hij je grote held en ben jij zijn grote fan. Maar ik leer mensen om kritisch te zijn. Ik vraag je dus ook om te kijken hoe hij tegenover zijn kijkers reageert. Omdat je daar veel van kan leren. Zomaar een aantal reacties van Extreme Rights 1. Ik lach je uit in je bek, man. Erg zielig ben je. Ga jij je maar lekker aftrekken bij hem. De enige kneus ben jij. Ik pis op vieze honden zoals jij. Ik hoop ook dat je sterft. De gek hier zegt, ik zit tussen de gekken. Er zit TNT in een handgranaat, Mogol. Als je het niet snapt, moet je gewoon je bek houden. Lijkt me beter. Zijn kanaal staat vol met zulke reacties. Zeg eens eerlijk, is dit nou iemand die je als held kan zien en waar je naar moet luisteren? Wees alsjeblieft verstandig. Als mensen die per se illegaal vuurwerk willen afsteken dat op een afgelegen veldje zouden doen zonder dat er andere mensen en dieren aanwezig zijn, dan was het geen probleem. Maar ze jutten jou op om het te doen zodat de politie achter jou aangaat, omdat ze zelf te bang zijn. En weet je wat ze zeggen, als het toch misgaat, dan ben je een sukkel, want alleen domme en kansloze mensen krijgen een ongeluk. Onzin, een ongeluk zit in een klein hoekje en kan iedereen overkomen. Als ze jou verwonden, dan roepen ze dat je ook aangereden had kunnen worden. Fijne vrienden zijn dat. Het gaat niet om al die keren dat het goed gaat. Het gaat juist om die ene keer dat het fout gaat. En dat kan je nooit meer terugdraaien. Wees dus voorzichtig. Zet een vuurwerkbril op en volg de tips op die je overal op internet kan vinden. Verknal je leven niet voor een paar seconden lol. Zeker niet voor mensen die alleen maar stoer kunnen doen. De jongen stak een zogenoemde Cobra 6 af, met vreselijke gevolgen. Het stuk vuurwerk ontplofte in zijn hand.